Squaal maar minder dan 100 leerlingen moeten de dwarren sluiten. Dat scheelt de onderwijsraad Joet in een advies van staatssecretaris Dekker. De ondergrens leidt nu nog op 23 leerlingen. Volgens de onderwijsraad is de kwaliteit van Lietse squalen vaak min. Friesland het de meeste Lietse squalen van Friesland. Het afschaffen van de OV-kaart van studenten dreigt een grote strop te worden voor het Frieske Iepenbier vervier. De bus- en treinbedrijven halen een kwart van haar inkomsten uit de kaart. De provincie is op dit tijd en ik druk aan het lobbyen in Den Haag om het plan van tafel te krijgen. Boerenorganisatie LTO is poertjin op een verplicht kenteken voor landbouwvoertuigen. De Partij van de Arbeid heeft het vaststeld, vooral uit het oogpunt van verkeersveiligers. Nevens LTO budget een nieuwe maatregel een protte administratieve rompslomp en extra kosten. Het historische Sint-Antoni-gasthuis in Ljouwert zult ook hier een grote renovatie ondergaan. Daarbij wordt het oude ruimtehuis in de binnenstad flink uitbreiden met nieuwe appartementen. Onder deze nieuwbouw zal een parkeergarage realiseren worden voor zo'n 45 auto's. De bewoners kunnen er tijdens de werkzaamheden gewoon wijnjen blijven. Juni is nog sneeuw, vannacht wordt het droog en er is kans op mist. De temperatuur komt op 1 graad onder nul. Morgen is het koud en mistig en het wordt dan een graad als 12.